daar bent u weer. Ja. Jullie zien hier is alles atelier, ne, in principe. Ne? Ik maak ook dingen met Oost-Indische inkt op rijstpapier. Dit is dan apparaat. Welke plek werkt u dan als u schildert? Daar is nog door. Daar is nog werk van mijn man. En ja, is tekenwerk van mij. Ja. Teken ook hier. Zo, dan komt hij dan. Hoe lang woont u hier al? Ja, 2000. 2000. Zo, hier werk ik. Hoe? Ja. Oh. Oh. Je ruikt de verf. Dit is een werk waar ik nu mee bezig ben. Ja. Hier ook Oost-Indische inkt. Ja. Is dat vrij werk of is dat in opdracht? Dit is helaas een opdracht. En daar is ook het probleem met die ogen, ne, van het rechte gezicht. Daar ben ik echt, die perspectief van dit gezicht is niet de gewone perspectief. Om dit uit te vinden, hoe die ogen met mond en neus samen zitten, met oor en haren. Ja, dit is even moeilijk voor mij. Ne? Voor dit uit te... Het linker gezicht ging hier veel sneller dan het rechte gezicht. Ne? Het rechte portret, ja. Dat zijn twee meisjes. Ik heb op school gewerkt. Ne? En dit zijn twee meisjes. Ja? Die zijn nu in de studietijd. Ne? Ik had vroeger een schilderij gemaakt. Daar war dat linker meisje was mijn leerling. Die had een engel nodig voor op een andere schilderij. Dan mocht hij een foto maken van dat meisje, had ik gevraagd. En die mensen kwamen nu deze herfst. En ja, ze vragen op die schilderij met dat engeltje of die nog te koop was, maar die was er niet meer. Dan hebben we dan gezegd, ik maak een nieuwe schilderij en zij met haar zus dan maken we een nieuwe. Oh, het zijn zusjes. Ja. En is dat een muziekinstrument? Ja, dat rechte meisje speelt oboe, ja. En de linker studeert scheepvaarttechniek in Emden. Ne? Ah, daarom op de achtergrond. Ja. Maar u zegt, het is helaas een opdracht. Zo zei u het. In principe maak ik veel spontaan eigen werk. En dan beval ik die mensen en dan gaat het naar die mensen toe en dan informeer ik. En dit is wat ik in het begin heb uitgelegd. Als je gemotiveerd bent en het onderwerp heel goed voor je is, ne, dan wordt het ook beter. Ne? Ik kan je snap het helemaal. Ne? Met die dingen die een ander in het hoofd hebt, heb je ook de druk. Wat wil die andere zien? Ja. Ne? Dat is niet eenvoudig. Ik snap het volledig. Ja. Maar hoe belangrijk is voor u religie? In principe geheim, maar mijn man was heel religieus en die was ook, voelde zich aangetrokken door religieuze dingen. Ja. Maar uw man leeft niet meer? Nee, is overleden, als 7 jaar geleden. Ja. Ja. Maar dit huisje, het is geweldig. Het is net een sprookje. Ja, is waar. Maar dat is de invloed van mijn man. Mijn man was... die stillevens die hij schilderde, dat was zijn geheel. Ne? Ook alles om... Hij heeft dit ook gecreëerd. Ne? Die bomen heeft hij zelfs geplant. En die schattige gordijntjes? Ja, die waren al toen ik kwam. Oké, die waren er al. Ja, en als je bij de poort staat, daar hangt een bel. En daar staat iets op, 1939. Oh nee, dat is toeval. Ik had een bel nodig. Ah, en dan heb ik die cadeau gekregen. Oké. En u heeft uw atelier, of althans galerie, geopend? 2 keer in de week. 2 keer in de week? Donderdagmiddag en zondag. Ja. Tussen 11 en 1 uur, ja. En is dat, weten de mensen u te vinden? Ja. Ja? Maar dat is wij. toevallig. Dat is toevallig. Wij reden hier inderdaad toevallig langs. Maar u bent dus eerst, wat voor les gaf u? Want u zegt dat is een dat linkermeisje, dat is een oud leerling. Ik ben autodidact, ne? Maar van oorsprong, ik wilde in principe kunst studeren. Maar dat heb je vaak, ne?
als je een bepaalde, geen steun van je familie krijgt, ne, dan doe je dat niet. En dan heb je van, ja, ik heb oude talen, Grieks, Latijn en Frans gestudeerd. En dan, ik heb een tijd lang ook wetenschappelijk werk gedaan. Maar dan heb ich eine Baan als Lehreres gekregen hier in de Grens, in Duitsland. Hey, moppie. Und da, ja. Und die Direktor, die hat gesehen, dass ich altijd tekende. Ne? Und die hatten toevallig iemand voor kunst ook nodig. Ne? Und sinds Beginn an mochte ich dann auch Kunstles geben. Ne? Lang, ja. Und later habe ich bijna meer kunstles gegeben dan talen. Und Dat heeft zo moeten was ik zijn. erg blij met, ja. En hoe kwam, want u schildert nu, Ja, autodidact. ja. Uw man, die schilderde al langer. Mijn man heeft kunstacademie. Ja, die had kunstacademie, ja, in Maastricht. Ja. Maar hebt u elkaar ook leren kennen via de kunst of via het Ja, schilderen? ich had, ja, via een expositie. Ah. Ich hatte op een markt hier had ich geëxposeerd en dan was hij ook. Ne? Op die manier heb ik hem Kijk. leren kennen. Ja. Hey, en hoe heeft u zich de technieken dan eigen gemaakt? U tekende al veel? In principe, als je ook naar de kunstacademie gaat, ne? Ja. Je moet echt voorzichtig zijn dat je je niet laat te zeer beïnvloeden door de stijl van je leerkrachten. Ik denk, als autodidact vind je voor die techniek overal, vooral met internet nu, bijna alle informatie die je nodig hebt. Dat kan je uitvinden. Je moet jezelf ontwikkelen. Ook op een kunstacademie moet je je eigen weg kunnen gaan. En dat is het moeilijkste, om je eigen ding te doen. Ja, ik heb voor een korte tijd heb ik kennis, ja, is mich opgevallen, omdat ik ook abstract werk studeer. Amerikaanse kunstenaar, die heet Cy Twombly. En toen je als jonge man op een kunstacademie ging, dan wordt hem gezegd, we kunnen je niets meer leren. Die wisten direct dat hij een goede kunstenaar was en ze hadden het gevoel, hij is al zo sterk ontwikkeld, had zijn eigen weg, dat... Die dachten van, wij kunnen hem niet meer kneden zoals wij hem... En hij was ook altijd onafhankelijk, ne? En is zijn eigen weg gegaan. Ne? Amerikaanse kunstenaar. En hoe heet hij? Cy Twombly. Maar hij maakt abstract werk. Oké. Ja. Ik heb daar een boek van hem liggen. Ik weet... Hiernaast? ja. Oké, lopen we weer even die kant op. Ja. Is die van u? Ja. In 2001 geschilderd, ja. Mijn man had een broer, die was bakker in de abdij Lilbosch. Oh! En dat is die abdij in de achtergrond, ja. Daar hebben wij ooit een keer een heel mooi gesprek gehad met een broeder. Ja. Die was daar in de tuin aan het werken. Mochten we helaas niet uitzenden van de abt van de abdij, omdat dat te zeer privé was. Ja. Maar, en waarom is hij geschilderd terwijl hij wegkijkt? Vond ik interessant. Oké. Ja. Maar dat is dus typisch iets Maar van... die karakter, ne? Daar kwam die karakter. Ja, echt maar ook te sprake, de hè. vrijheid van de kunstenaar, hè? Of de vrijheid van de persoon. Was ook een heel vrije mens. Ja. Ja. Zo. Oké. Het boek van de Amerikaanse kunstenaar. Ja. Zo. Ja. Ja. Ah, Ja, dit de andere mensen die een kalender iemand, ja. Een Amerikaan die overal gewoond heeft, zo ongeveer, ook in Europa. Ik vind het heel bijzonder. Dat had ik nog niet verwacht. Geen wel? Op een slek? Op de een of andere manier komen wij op de meest bijzondere plekken. Ik vind dit een hele bijzondere plek. Dus heel blij dat we even bij u langs mochten komen. Hij is
in januari een expositie in het Museum van de Vrouw. Ik ben bij een kunstgroep, die heet KC61, postcode 61. Ja, als iemand werk van ons wil zien, dan heb Het Museum van de Vrouw hier in Echt. Echt. Ja, in Echt, ja. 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 Dank u wel. En in Italië, in Palermo, er worden inkttekeningen van mij. Ja, ook in januari tentoongesteld. Oké.